Voor mij ben wij hier wel welkom. Zullen we verder in het iets, ja? Ja, volgens mij komt het zo wel weer. Hé, je ziet zijn Ali, maar even bij een beentje. Ja, kom maar even. We nemen je hem ook even mee. Ja, neem Ja. de hond er even Kom maar mooi. in. Ja. Wil je Sonja me even voorstellen willen? Want die daad ken je natuurlijk wel, maar een heel soort jaren dus misschien net. Nee, ik denk het net. Ik ben Arie Keizer. En ik ben Sietse Keizer. En hoe lang ben je meer dan in die daad? Van, 87. Ja. En kom je met oorspronkelijk van die daad? Nee. Nee. Ik kom van Wergen, dan hier. En ik kom van Wurm. Sietse, wat is dit leuk, joh. Hoe oud ben die lang? Ja, die ben vorige week in Vreed geboren, vrijdagmorgen. Dus die ben al een week oud. Deze ben, ja, die ben ouder, ja, maar die ben ik geboren op, voor mij op Tiesje. Die ben ouder dan de Tiesje al een week oud. En je was maar net goed, hè? Is het nog te koud? Of wil je Ja, nog het even- is nog eens te koud en we hebben nog geen gas, maar het is ook nog te koud. En is dat, hoe oud is het normaal als ze naar boeken gaan? Nou, dat is echt, dat maakt niks uit, dat klinkt echt van het ware hoor, steeds maar. Ja, ja, dat heeft van waar. Als het nou heel mooi was, was die dan hier ze nou goed dienen. Ja, we hebben nooit net zoveel gas, dus ze willen nou eerst even binnen. En we hebben ze nou nog een paard, want straks dan doen we ze balkor in grut hard, maar omdat ze nou nog wat lief binnen en hier binnen een peer die krijgen nog een beetje bij. Die krijgen nog een beetje melk erbij, dus Die is wel vecht, is want die oren wel lekker aan. ze krijgen er alweer een beetje Ja, bij. ik krijg er alweer een beetje van. Ja, hou Zo even om de beurt. Ze drink ik wel bij de mem, Ja, maar Arsje. ja. Die liefste gaat, dat is Trientje, die hebben we van Simmer gekregen al. Van die jaren gaat ze zeer gaan. Idioot, ja. Ja, oh, hij kan wel heel verschrikkelijk razen soms. Vriendje komt uit Vriendjes. Het is niet van Kees of Piet? Dat is hier van Kees en Trientje. Ja, daar nemen we Dat is Vriendje. wel. Ja. Hoe komt het zo dat je hem dit als hobby neergezeten hebt? Het zit in de game, denk ik. Ik weet het net. Ja, boerenaankomst. Allebei dan. Ja. Ja. Nou, we hebben gehoord van het beest. Ja, houden van wezen, ja. Dat is dus, ja. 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 Daar hebben wij dus, ja, voldoening uit.